Jelte Postumus. Maar treien bands heeft het onderdeel Stellingwerver bandjes tijdens het Liedfestival nog nooit zo groot geweest als Aroene Sneun. Het hobbelde in net om de prijzen in de wacht te slepen, want die gingen naar Jelte Postumus. Hij sleepte met zijn nummer De Witte Wien hellet on, zowel de jury als de publieksprijs in de wacht. De witte wien hellet on, jou niet van kunnen houden. En wie springen hoe de sneeuw heen. En 12 punten van Jelte Postumus, maar de witte wien hellet on. Goed gevoel natuurlijk. Ja. Want ja, je weet het net. Het is wel een goed nummer, wist wel, maar... Hey. Wij kennen een plaat van die oernier in het Fries verwazen. Ja, kreeg zijn van, we moeten deze simmer maar even met de band in een vakantiehoesje. Opnameapparatuur mee en dan eerst begin met meidje, denk ik. Maar dan wil ik net dat het al Fries wordt. Ik denk dat er dan nog wel wat Engelstalige dingen weer binnen, want er moet natuurlijk wat skreun worden, maar het is wel nu daarin. En het griep naar de kiel. En het golden trennen. Het zoute wetter. O zonder zee. De Steven Sterkprijs voor de beste tekst ging naar het gitaarduo Jouwbier. Net de juryprijs en ik net de publieksprijs. Beetje jammer? Nee, maar wel de mooiste prijs. Ja, echt hè? Ja, dit is van mij als tekstgroot dat ik denk van nou ja, welke wordt de prijs? Ja, ik doe graag naar Zweden voor zelf. Hartstikke leuk, maar... En dan winnen we nog tweede. Dus dat is mij op zich ook wel prima. Ik ga graag naar Zweden wonen, maar ik vind de Steven Sterkprijs, dat is al wel fantastisch. Neffens me bing vreemd. Hey! Dit jaar heeft de organisatie voor het eerst gebruik maken van VAR-rondes en ziet er een schat in de jury om te zien wat het internationale niveau van de deelnemers is. Could you understand the lyrics? I understood nothing, but I understood it was a good song, and it was obvious that it was an excellent candidate to go forward to the Lied-Lavlot in Sweden in October. So what made it a good song? Well, it was very catchy. They were very confident. They played the song very well. There did a lot of charisma. Ik beziek je te denken wat ik weet. We wonen een andere manier doen en we wonen ik meer de meesten de kans aan om jaren te laten wat zij nou hier. Er wie niet meer dit een verscholing achter perfecte studio-opnames er toch een wat minder goed lied toch heel erg leuk klinken heeft. Dus het is eerlijker zo. Ja, ik vind het wel eerlijker zo. En moeilijker. En moeilijker, want je maakt nou in de voorronde alle minuut in één keer beslissen van die gaat wel terug en die net. En had je het van tevoren al die demo's al luisteren, die kennen zeggen van ja, die toch nog eens even vergelijken met die. En dan kun je wat langer in West komen tot een eindelijke beslissing. The level of musicianship was absolutely excellent. You know, there was world class, really. You know, it didn't sound strange, and there was a great mix of music, great mix of ages, styles. Yeah, it was absolutely great. The Frisian people can be very proud. In oktober dan is het zover dat mij Jelte Postumus de Frieske eer verdienen tijdens Lied-Lavlot. Nee, de Rijn door uw sneeuw. Nee, nee.